Ja mensen, een nieuwe week en we gaan gewoon weer aan de slag. Vorige week heb je kunnen zien hoe ik in de keuken ben bezig geweest. De keuken van de stal. En tegelijkertijd ook in de schuur. Kijk, en de schuur die is nou klaar om de betonvloer erin te storten. Alleen ben ik daar aan het wachten op de bouwvakkers om dat ook echt te gaan doen. En dus kunnen we de focus hebben op de keuken. We gaan door met de keuken, want dat project wil ik ook wel dolgraag afgerond hebben. En eerlijk gezegd, met hetgeen ik in deze aflevering ga doen, dat is een behoorlijk stuk werk waar ik behoorlijk tegenop heb gezien. En toch heb ik het gedaan. En waar gaat die klus dan over? Nou ja, ik zei het net al, een behoorlijk stuk werk. We gaan stukken. Stukwerk! En dus kunnen we nu met een vlijmscherpe focus door met de keuken. Kijk, in de vorige aflevering heb je kunnen zien hoe ik de cellenbetonblokken heb geplaatst. Maar in deze aflevering gaan we de hele keuken bekleden met stuc. Enduit in goed Frans. Als ik nou een bepaald thema aan deze aflevering zou moeten meegeven, dan is het wel de kracht van herhaling. Ja, de kracht van herhaling. Want de kracht van herhaling, die zul je een aantal keer terug zien komen, omdat ik het gewoon in de vingers moet krijgen. Dan denk je misschien dat ik steeds hetzelfde aan het doen ben. Maar elke keer heb ik het net een klein beetje meer in de vingers. En zoals bij elk project, als het klaar is, weet je hoe het moet. Nou ja, ik weet nu zo ongeveer hoe het moet. Dus we gaan in deze aflevering stukken. Heel veel stukken eigenlijk. Ja, nou wat ik al zei, een heel stuk werk. We wonen nog steeds in de stal, maar de badkamer en keuken zijn nog steeds in het oude woongedeelte, aan de andere kant van de schuur. Dus we moeten nog steeds door de schuur heen voor onze badkamer en ook door de schuur heen voor onze keuken. Nou is dat op dit moment niet per se heel erg een groot probleem vanwege het mooie weer. Dus meestal lopen we gewoon buitenom. Dus dan hebben we er ook eigenlijk helemaal niet zo last van. Maar goed, het is toch wel fijn als je gewoon je keuken in huis hebt en dat je niet steeds het idee hebt dat je naar het toiletgebouw moet lopen om te kunnen gaan douchen. Snap je? Maar goed, die badkamer dat is dan weer verlaten. Het gaat nu om de keuken. Loop maar even mee. Zo. Welkom in de stal. En welkom in onze keuken. Heb ik dus de afgelopen tijd niet stilgezeten. Heb ik alleen niet alles heel uitgebreid gefilmd. Maar ik ben wel doorgegaan met de keuken. En je kunt hier, kun je al iets zien wat er eerst niet was. Een afzuigkap. Of in ieder geval de voorbereiding voor een afzuigkap. Nou, hier hangt hij dus. De toekomstige afzuigkap. Er zit nog niks in. Hij is nog leeg. Maar alle aansluitingen zitten er wel in. Ik heb hiervoor eerst gewoon een houten frame gemaakt. Uitgaande van de mate van de afzuigkap die erin komt te hangen. Dat houten frame heb ik gewoon hier aan de muur gemonteerd. Maar lang, lang geleden, seizoen 1, ik heb geen idee welke aflevering, hebben we hier het plafond geplaatst van gipsplaat. En toen de tijd heb ik de voorbereiding getroffen boven de gipsplaat door daar een dikke OSB-plaat op te leggen. Zodat ik iets van vlees had tegen de tijd dat ik hier met de afzuigkap zou gaan beginnen. Nou, dat is dus nu zover. En dus daardoor kon ik relatief eenvoudig tegen de gipsplaat aan een houten raamwerkje weer monteren die eigenlijk hangt aan die OSB-plaat. Daardoor het gewicht mooi verdeeld over een groot oppervlak. Niet alleen maar op dat ene schroefje door de gipsplaat heen, maar dus verdeeld. Uiteindelijk het gros van het gewicht wordt opgevangen door de houtconstructie hieronder. Maar goed, daarbovenop dus nog de connectie met de OSB-plaat erboven. De connectie tussen de twee heb ik gemaakt met aluminiumprofielen. Van die aluminiumprofielen, de staanders die je normaal gebruikt als je een scheidingswand maakt van gipsplaat. Vervolgens bekleed met gipsplaat, netjes afgesmeerd, geschuurd, opnieuw gesmeerd, opnieuw geschuurd. Nou, en nu hangt hij erbij zoals het nu is. En aan de binnenkant heb ik inmiddels een stopcontact en aansluiting voor de afvoer zelf. Want de afvoer, de lucht,
die gaat uiteindelijk naar boven en via het dak zal die het pand verlaten. Nou ja, dat was hoofdstuk afzuigkap, of hoofdstuk alinea. Wat heb ik verder nog gedaan? Nou, verder heb ik de voorbereiding getroffen voor de stroom. Dus de stopcontacten zijn voorbereid die hier straks komen te zitten. Zowel hier zichtbaar als die van de afzuigkap, maar ook straks van de oven hier beneden, van de koelkast. Dus de stroom is wat dat betreft voorbereid. Je hebt deze houtjes misschien zien staan. Daar kom ik zo op terug, want die heb ik nodig voor het volgende hoofdstuk van de keuken. Ik weet niet of ik deze al had laten zien, maar de kraan heb ik ook geïnstalleerd. En hij doet het. Tezamen met de afvoer hieronder. De afvoer van de afwasbak, maar ook vast voorbereiding voor de vaatwasser. De devil is in de details, let op. Kijk, want hier komt straks een achterwand, waardoor de techniek straks niet meer zichtbaar is. Hier zie je de sifon van de wasbak. Dat is een sifon van messing. Kijk, en hier zie je de afvoerpijp weglopen. En die is natuurlijk gewoon van PVC. Maar ja, vond ik het wel zo mooi om die dan heel even een spuitbusje te geven. Zodat ook dit deel in dezelfde kleur is als de sifon. Want dit zit dus nog voor het schot wat hierachter komt. Detail. En nog een ander detail wat ik heb voorbereid zit bij de vaatwasser. Kijk, want hier komt straks de vaatwasser te staan. Een vaatwasser waarbij de klep zo naar voren open gaat. De standaard vaatwasser. En elke keer als die klep dan naar beneden dondert, plop, zal de machine zelf willen dompen naar voren toe. En om dat op te vangen zitten bij de vaatwasser twee montagebeugels die je dan hier in de zijkant van het keukenkastje kan vastschroeven. In mijn geval is het geen keukenkastje, maar zijn het gipsbetonblokken. En vond ik het geen fijn idee om de schroeven van de vaatwasser direct in het gipsbeton te zetten. Zeker niet omdat die schroefjes vrij ver aan de rand komen van het gipsbeton. Ja, dan wordt dat niet echt een hele stevige verbinding. En waarschijnlijk na 20 keer de klep open en dicht te hebben gedaan, speling in te komen en dan wordt het alleen maar meer. Dus ik heb al als voorbereiding hier twee houten blokjes iets wat verzonken in het gipsbeton. Zodat ik daar de vaatwasser in kan vastschroeven. En daarmee kom ik nu ook op de volgende klus. Het bekleden van het gipsbeton met een enduit, een stuklaag. En ik heb deze blokjes nou zo ver verzonken dat wat dit uitsteekt precies de dikte is van de stuklaag aan de binnenkant. En het frontje wat hier moet komen is 45 centimeter. De vaatwasser is een inbouwvaatwasser, bedoeld voor 45 centimeter. Oftewel, ik moet dit netjes afwerken op, je raadt het al, 45 centimeter. Dat is heel verhaal. En daarmee komen we op het volgende verhaal. Want we gaan stukken. Enduit aanbrengen. En heb ik dat al een keer eerder gedaan? Nee. Ik heb het wel samen met iemand gedaan. Je hebt mij in seizoen 1 kunnen zien enduien samen met Jean-François. En toen hebben we deze muur in de enduit gezet. Dit is gewoon een enduit van zand en kalk. Sable et chaux. Waarbij ik hem geholpen heb om de boel op te brengen. Maar het afwerken, het gladstrijken, dat was Jean-François, want dat moet je in de vingers hebben. Dus dat heeft hij toen gedaan. Maar Jean-François is er nu niet. En ik ga het in mijn eentje doen. Terugkomend bij de vraag, heb je dat al eerder gedaan? Het tegenaan knallen wel, maar het afwerken niet. En daarbij kom ik nu terug op de houtjes die hier staan. Ik heb wat verschillende afmetingen van profieltjes, houtjes bij elkaar verzameld. Om het een en ander te gaan proberen om de kastjes geëntwiet te krijgen. Als voorbereiding heb ik alle gipsbeton voorbehandeld met een primer. Om hopelijk daarmee nog een betere hechting te krijgen. En ik heb bewapeningsband, die moet ik nog aanbrengen. Die ik vooral hier aan de voorkant wil aanbrengen, op de zichtgedeeltes. Bij de overgang van de blokken. Ook hier bijvoorbeeld. Hier overheen. Ik vind het toch een fijn idee als daar, in ieder geval aan de zichtkanten, dat ik hiermee afdwing dat het één geheel blijft. Dus dit ga ik nog aanbrengen. Is zelfplakkende bewapeningsband. Better safe than sorry. Nou ja, de vraag is nu, wat voor enduit gaat er tegenaan?
En daar hebben we een lange zoektocht voor gehad. En ik heb geen idee of we de ultieme enduit gevonden hebben. Want het is natuurlijk een keuken, dus we wilden ook dat het tegen vocht kon. Het moet natuurlijk een beetje stevig zijn, omdat het ook gewoon bovenop de planken wordt aangebracht. Dus een gewone kalkstuk, zoals we hier op de muur hebben gebruikt, dat is een beetje aan de zachte kant. Dus welke stuk hebben we gevonden? Welke enduit gaan we gebruiken? Nou, die ligt in de hangar, dus loop maar even mee. Even tussen de zooi door. Kijk, hier heb ik een voorraadje liggen. Gewone exterieur enduit blanc. In de hoop dat als we dit hebben aangebracht, dat het dus ook gewoon niet meer geverfd hoeft te worden. Maar dat gaan we zien. Ik acht de kans klein. Want waarschijnlijk moet het gewoon een specifiek kleurtje worden. En niet zomaar blanc andalou. Maar dat gaan we zien. Maar in ieder geval, dit gaat er tegenaan. Ik ga eens even de gebruiksaanwijzing bestuderen. Dan gaan we Dizzy er even bij pakken. Onze betonmolen. En dan gaan we weer aan de slag. Oké, we zijn zover. We gaan de enduit aanmaken. Ik heb de bewapeningsband heb ik aangebracht. Ik heb de gipsbeton nog een beetje vochtig gemaakt. Alvast een klein beetje, want het is warm buiten, dus het zal wel droog zijn. En dan gaan we de eerste lading aanmaken. Genoeg uitgesteld. Ik moet er echt aan gaan geloven. Kijken we wel een beetje tegenop. Aan de andere kant ben ik ook wel heel benieuwd hoe het eruit komt te zien. Ik denk niet dat ik heel veel commentaar ga leveren tijdens het werk zelf. Ik denk dat ik mijn focus even ergens anders nodig heb. Misschien dat ik ongeveer bij het derde muurtje wat tekst en uitleg kan geven. Eerst ga ik het even zelf uitvogelen hoe dat werkt en hoe ik het beste kan aanvliegen. Wish me luck. Bekennen, want we zijn nu een paar dagen verder en ik heb het eerste deel van de enduit er tegenaan gezet, alleen ik heb er niks van gefilmd. Waarom niet? Het was één groot drama. Echt, toen ik het enduit heb aangemaakt in de betonmolen, toen vond ik het te nat, heb ik er nog wat poeder bij gedaan. Toen bleek het uiteindelijk eigenlijk veel te droog te zijn. Dus dan moest ik het in de kruiwagen, heb ik het weer los, een beetje vochtig moeten maken. Het bleef niet plakken. Ik kreeg het niet naar mijn zin. Dus eigenlijk vanaf moment nul ging het de verkeerde kant op. En heb ik ook dus echt gewoon de camera totaal niet aangezet. Ik heb nu een paar dagen gehad om het moed te verzamelen. Om een poging te wagen om verder te gaan. En nagedacht over hoe ik het slimmer kon doen. Ik had op een gegeven moment wel een beetje de feel van, oh ja, aan de rechterkant, dat grote vlak. Zo zag ik dat Jean-François toen doen met onze muur en onze schouw. Toen dacht ik, oh wacht, dat herken ik. Zo zag ik hem dat doen en oh ja, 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 ja. Dus dat vlak, dat werkte op een gegeven moment wel. Dat is ook wel naar mijn zin geworden. Alleen zo gauw je bij de hoeken komt, en ik heb nogal wat hoeken in deze keuken. Ja, één groot drama. Het bleef niet zitten, het werd niet echt een mooie hoek. En dus daar ben ik nog wat energie op verloren. Dan zul je misschien zeggen van ja, maar je hebt toch gewoon van die hoekprofielen die je tegenaan zet. En dan veeg je het zo af en dan is het appeltje eitje. Alleen, ik wil de beetje ambachtelijke look wil ik erin houden. Dat is dat het niet een super strakke
hoek is waar je nog een beetje het metaal doorheen ziet. Maar ja, de ambachtelijke feel, dat het niet helemaal één grote golfslagbad is. En nog wel een beetje vlak. Dat je toch wel het idee hebt van, ja, het is een beetje uit de hand gedaan. Niet uit de hand gelopen, uit de hand gedaan. Nou ja, en er speelt ook nog wat anders mee. Want we hebben wat slechte ervaringen met het gebruik van die profielen. Met het enduit van de hangar. Dat hebben we toen laten doen. Ik heb ooit een keer een video gemaakt over de rode muur. Nou, die rode muur is bedekt met enduit inmiddels. Die ziet er een stuk beter uit. Maar waar we heel veel moeite mee hebben gehad, is de strakke look die dat gegeven heeft. Rondom de ramen hebben ze van die profielen dus gebruikt. Van die metalen profielen, maar met een kunststof profieltje daar weer op. Dus zodat je dus en een super strak lijntje krijgt en wit afsteekt ten opzichte van de kleur van de enduit. Dus daar zit wat historie waarmee we dus moeite hebben met het gebruiken van die profielen uit angst dat het te strak en te recht wordt. Maar goed, ik heb nou een paar dagen gehad om erover na te denken, om tot een andere methode te komen. Ik ga gewoon een nieuwe badge enduit aanmaken. Ik ga de kamer weer bekleden met doeken en OSB en weet ik het allemaal om de vloer te beschermen. En dan gaan we met frisse moed aan de slag. Je ziet wel aan mij dat ik heel veel frisse moed heb. Yes! When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our things are done. All the good times just begun. What we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Crickets see the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. The future is bright.
Het is nu dag 4 van mijn enduit-avontuur, mijn stuk-avontuur. Ja, dag 1 heb ik de rechterkant van de keuken gedaan. Dat was één groot drama, had ik al verteld. De tweede dag was het linkerdeel van de rechterkant van de keuken. Ik heb nu de linkerstaande gedaan. Blijft nu over het middendeel onder de gootsteen. En ik moet zeggen, ja, ik denk dat dit wel weer een typisch voorbeeld gaat zijn van als het klaar is, weet je hoe het moet. Maar het idee met de plankjes, een soort van malletjes maken waar ik het tegenaan kan smeren, dat heeft me ontzettend geholpen. Dat werkt een stuk makkelijker. Het is wel ontzettend arbeidsintensief. Dat kan ik je wel vertellen. Dus er zullen vast makkelijkere manieren zijn. Waarvan ik er eentje weet, met die hoekprofieltjes, maar die wilde er juist niet. Dus, nou ja. Dan kies je er ook zelf voor, zullen we maar zeggen. Een soort eigen schuld, dikke bult. Kijk, ik heb dus hier... dit zijn die houtjes. Hier, dit zijn die houtjes. Plankjes van 9 mm, want ik heb ook steeds... want de latjes die ik gebruik... Kijk, de latjes die ik gebruik zijn ook zijn 9 mm. Dit zijn schrootjes, ook 9 mm. En die heb ik dus zo'n profieltje meegegeven. En dit is de dikte van een staander, 7 centimeter, 2 keer 9 aan iedere kant. En dan kan ik hier dus mooi, als ik deze zo tegen de staander aanzet, kan ik dit zo mooi dicht smeren. Als ik deze dan zo eraf haal, dan hou ik er twee van die uitstekende randjes over van een stuk, wat mooi meegenomen is, waar ik dan weer
tegenaan kan stukken dat ik het zo mooi dicht kan smeren. Ja, ik moet zeggen, het werkt wel, maar het is wel arbeidsintensief. Nou ja, en ondertussen heb ik dus een hele verzameling van dat soort houtjes. Met de verschillende maten die ik nodig heb. Dus als het goed is, heb ik nu, voor het deel wat ik nu ga doen, alle houtjes beschikbaar. Alle maten heb ik inmiddels gezaagd. Dus als het goed is, zou ik zo aan de slag kunnen gaan. Dus ik ben nu de laatste voorbereidingen treffen en kan ik weer een nieuwe lading Anduin maken. De enige die aan het werk zijn. Dus de betonmolen die kan er weer uit. En dan gaan we weer draaien. Kleine wasjes, grote wasjes. Stop ze in de betonmolen. Gaan we. Ja, nee, ik heb al mijn houtjes op maat. Ja hoor, zei die. En toen kwam de wasbak. Sorry, gootsteen. Ja? Ja? Zit de stukken door? Ja, dit is de stukken door, ja. Ja, kan jij straks, als je een pauze hebt, even kijken of het dus nog verf is? Hadden we niet van de Luxans of zo, dat die super goed dekte? En dan steken we het gewoon mee hoor, bij de voorraad. Ja, als we nog hebben, dan is het. Alle houtjes zijn op maat, zeiden ze. Gaan we weer. Eén iemand gaat in ieder geval niet aan de slag. Zo, nou het stukwerk zit erop, letterlijk en figuurlijk.
Ik ben er wel klaar mee. Ook letterlijk en figuurlijk. Maar dat is gedaan. Ik moet zeggen dat ik best tevreden ben met het eindresultaat. Alleen het proces ernaartoe, dat was behoorlijk zoeken. Maar uiteindelijk met het gebruik van de houtjes en de latjes en de malletjes en dingetjes, nou, is het uiteindelijk toch nog goed gekomen. Maar heeft het behoorlijk wat bloed, zweet en tranen gekost, kan ik je vertellen. Maar goed, het eindresultaat telt. De keuken is nog niet klaar, maar het grote werk zit er nou wel op. Dus volgende week ben ik eigenlijk van plan om de keuken in zijn geheel af te ronden. Zodat ik aan jullie kan laten zien hoe die uiteindelijk in zijn geheel geworden is. Dus ja, ik zou zeggen volgende week gewoon kijken. Oh, en trouwens, volgende week ga ik ook beginnen aan het zwembad. Want zoals je misschien kan herinneren, in de eerste aflevering van dit seizoen zei ik het volgende. Helaas hebben wij een groot probleem met ons zwembad. Je weet wel, het zwembad dat we zelf hebben gegraven, ook in seizoen 1. Volgens mij staat het staartje nog in seizoen 2. Ons zelf gegraven zwembad, die moet natuurlijk uit de winterslaap gehaald worden. Maar ik weet nu al dat de pomp en het filter het niet hebben overleefd. Met reden, want een ontwerpfout. Nou, en dat gaat nog een behoorlijke klus opleveren. Daar ga ik ook volgende week mee beginnen. Dus voordat ik zeg tot volgende week, zeg ik eerst nog hieronder even abonneren. Vond je een toffe video? Liken, belletje aanzetten. Krijg je een signaaltje als een nieuwe aflevering er is. Hey, lekker kort en bondig, hè? En dan zeg ik nu, tot de volgende keer.